Openbaring 14, 13. Yes. The Bible says, and he, Revelation 13:13, and he doeth great wonders, so that he maketh fire come down from heaven on the earth in the sight of men. Amen. Let's pray. Father in heaven, we ask you that you grant your special presence among us. Lord, you say in your word, let them make me a sanctuary, that I may dwell among them. Oh, Father, we ask you that you dwell among us in the sanctuary, that you grant the spirit of grace to all of us, and your Holy Spirit to Brother Stephen to teach your word. Oh, Father, please bless him, and guide his words. In Jesus' name, amen. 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 I have to press something there, because you see it's not on the screen. If you see on the board, number 3, it's on the right, yes? Number 2. Just press 3 for just to see. Or 2. Okay, I don't see nothing. Let me just, you said it? No, mettez walking. Can we just sing just one song and then we begin? One song. Mettez walking. Das kan dit is ongantieke.
Ok. Eu sempre me começar qua idioma mesmo. Papiamento. Ok. I'm sorry. Sorry hoor. Sorry. Hier nós temos um translator. Alma vertalen voor pastoresso. Vertaald nou naar Bessel. Ik ben niet goed in Engels, dus ik zal van papierment naar Nederlands vertalen. Is goed? Sorry, pastoor. Pastoor kan papiamento goed snappen hoor. Maar papiamento lijkt op Spaans. Dus Ja. Oké. de meeste dingen. Yeah, Dutch, yes. Papiaments, what is Spanish or related, I understand, but there are many things that are related to our language. Oké. Da base Yes. Você pode mirar para All right. Vamos ter palavra de oração. Laten we een woord van gebed hebben. Vamos a orar. Padre Santo, nós está chamamos danke tata que nos porta aqui na nave para estudar a boa palavra. E assim, Senhor, que den é tema que nós também tínhamos aqui, Senhor, que por ajuda nós para preparar para o tempo de qual que nós vivemos. E tudo o que, Senhor, está tomando lugar, Senhor, para nós família urgência para falar mais e mais cerca de batata. Acompanhar-nos em tempo aqui, assim nós consciente e do nossa força para assim viver a vida de qual a que para nós viver. Bem, na cada uma aqui nanan e outro não coloquem com bini, esse outro não está malo que não por bini ou por sana não cuida não. Para next time, Senhor, não porta junto conosco aqui não. Nós te pedimos tata em nome de Cristo Jesus. Amen. Amen. Okay, I don't know, Pastor, if you can just take out the mic, one of them. Yes, and then for Sister Alba. Yeah. Here you go. Vamos também. See what the pig is. So they'll go to translate. How to on it here? No, yeah. Você se não ainda sabe, tem gravação. Yes, and then don't pass if you can put record on record. This is not recording, I think. Okay. Ja. You see record is in green on the keyboard. This will be record. She will show it. Yes. Okay. Dus wanneer ons lezen hoorde Revelation 3. Net als wij daarnet hebben gelezen in Openbaring 13:13. No ribe computer, ribe switcher. Is recording? It's road. Okay. Bom. Yes, ito dice ora il titolo ta e dos Elianan, dos candela, dos sello, ta qua hoor. De titel is 2 Elias, 2 vuren, 2 zegels. Welke is welke? Yes. Okay, so ora nos mira Revelation 3, dan ons bij nanan. Wanneer wij zien in Openbaring 13:13, laten we even gaan naar Openbaring 13:13. Yes. So nós também compreender a vida bom para nos poner hopitino, no qual que nós também estudando. Laten we heel erg goed opletten wat we gaan vandaag bestuderen. Okay, dus esta se señalan grande e assim que hasta esta hasi candela para for de cielo, bem ribatera de vista de gente. En het doet grote tekenen, zodat het ook vuur uit den hemel doet afkomen op de aarde voor de mensen. Ok, dus segundo nos está acercar o final de tempo aqui. Terwijl wij dichterbij aan het eind van de tijd gaan of komen. Yes, inimigo sa que su tempo está cerca. Het vijand weet, of de vijand weet, dat zijn tijd kort is. Dus que está assim, é também falsificar tudo lo que é de Deus. Dus wat gaat hij doen? Hij gaat alles wat van God is,
namaken, ja. Juist. Vervalsen, ja. Juist. Assim que a gente of o povo de Deus não of lo não te preparar. Zodat hoe zeg je dat? Het volk van God niet bereid zullen zijn. Juist. Que men die daarbij in dois movimento ding het tempo finale. Dus het zal 2 groepen aan het eind van de tijd zijn. Juist. Dus dat betekent je titel dat dos Elias, Daarom is de titel 2 Elias, dos Candela, 2 vuren, dos sello, 2 zegels. quatro quao. Welke is welke? Dus die kon Elias estava in een mensaje que mestra predica. Waarom? Omdat Elias had een boodschap die hij ging prediken. Juist. Dus mensen tien também een mensaje, laten we zeggen, een mensaje falsificar, contrario die Elias verdadeiro. Dus er moet een vervalse prediking er zijn tegen het ware prediking of evangelie. Oké, versículo 14. Het vers 14 van Openbaring 13. Ele dice da ganha esnan que da bibari batera pa meio de milagre nan que da wordo permiti na jepa hasid em presença de bestia visando esnan que da bibari batera pa trazer uma imagem na honor de bestia que estava tinha herida de espada e que a volve viva. Ja, dat hadden we in onze eigen Bijbels kunnen lezen. Juist. Que men ora laten we zien que candela que da bafo cielo. Dus laten we zeggen met andere woorden, het vuur dat uit de hemel zou komen. E também milagre não. En ook de wonderen. Para que motivo não da suceder? Met welke doel gebeurt deze dingen? Para ganhar o pueblo. Is om de mensen te verleiden. Juist. Dus de BC inimigo também tá assim, tu aqui. En daarom, de vijand doet dit allemaal ook. Oké, dus welke sequência? Laten we de sequentie kijken. Dus candela da bafo cielo. Dus vuur komt uit het hemel. Milagre nanda tumaloga. Wonderen worden gedaan. Het ganha in nationang. Hij liegt tegen de naties. En de eure ekinandasi traga een imagem na honor die bestia. Dus wat doen ze? Ze maken een beeld ter ere van het beest. Juist. Dus eure eten door die engano bestia aquilo prospera. Dus dat betekent door leugens deze beest zal groeien. Oké, pero qual bestia het referir na je? Maar naar welke beest wordt er gerefereerd? Dus dat is beest, in versículo 4 meeste na tebal. Dus vers 14. Het is een bestia que estava tinha herida de espada e que a volve viva. Versículo 4 meeste na final. De wond dat zij het beest dat de wond des zwaards had en weder leefde. Juist. Dus het refereert naar een prome bestia. Dus hier wordt gerefereerd naar de eerste beest. Dat die herida fatal ko worden cura. Hij had een wond die werd genezen. Juist. Dus het systeem bepaal aqui lo volve binibek. Dus deze pausdom systeem zal terugkomen. Yes. Pero con het binetrove através de engano. Maar hoe zal het er terugkomen? Door middel van leugens. Oké, Mateo 24, 4. Laten we aqui de visanos. Laten we even gaan naar Matthäus 24, 4. Yes. Matthäus 24, 4. Oké. So, Kiko Jesus de visanos ginang. Ele visa de discípulos. Wat zegt de Heer Jezus aan de discipelen hier? E de mira para ninguém gente no ganha vosso. En Jezus antwoordde, zeide tot hen, zie toe dat u niemand verleidde. Oké, we zo waken de visie in versículo 24. Kijk wat hij zegt in vers 24. Ele diz para motivo aqui, para sombra Cristo não falso e profeta não falso lo lanta e lo assim señalan e maravilha não grande para ganhar se é possível hasta e eleginan.
Want er zullen valse Christussen en valse profeten opstaan en zullen grote tekenen en wonderheden doen, alzo dat zij indien het mogelijk waren, ook de uitverkorenen zouden verleiden. Oké, dus engaño também está grande, den final. Dus verleiding zal heel erg groot zijn. Dus caso we hebben een poquere bobista. Dus je gaat zeggen, je kan het, je ogen niet eens geloven. Een poquere bo sentimento não. Je gevoelens, je zal je gevoelens niet eens geloven. Bo emocionando um pouco. Je emoties ook niet. Eigen een poquere niet in bo mes. Eigenlijk kan je zeggen, je kan niet eens in jezelf geloven. Bo tingo que Dios, su palabra, that's it. Je moet gewoon God geloven, dat is het. Oké, Daniel 8:25. Daniel 8:25. Oké, que dice nos? Wat zegt Daniel E 8:25? door de sua astúcia, ele hace engaño prosperar bom de sua influência. En door zijn kloekheid, zo zal hij de bedriegerij doen gedijen in zijn hand. Oké, vamos ver dus, door de astúcia e engaño, e talento bem arriba. Dus é primeiro bestia aqui. Dus de eerste beest zal door kloekheid, door bedriegerij naar boven komen. Oké, dus engaño também está grande. Dus verleiding, leugen zal heel erg groot zijn. Oké, dus het bisa também de Revelação 3:3. En daarom zegt hij ook in Openbaring 13:13. O Kiko eta de na una eta hace candela ba. Van waar laat hij het vuur neerdalen? Het bisa ding vista die hende. Hij zegt in het, hoe zeg je dat? Voor de mensen. Oké. Voor de mensen, en gezien, dat mensen kunnen zien. Dus de outra palavra, e hende ta mira. Dus met andere woorden, de mensen zullen het zien. Dus diabo da se cospa na mira. Dus Satan die doet dingen om te laten zien. Ok, pero Kiko Dios quepa nos hace de tempo de figi. Que nos mese ding. Maar wat wil God dat wij gaan in het eindtijd doen? Wat moeten we hebben? Ok, em vez de vista. Em vez de vista, Kiko nos mese ding. In plaats dat we gaan kijken, wat moeten we hebben? Ok, vamos com Deuteronômio 3, Laten we gaan naar Deuteronomium 13, versículo 1. vers 1. Het bisa, se profeta of sonhador de sonho lanta meio de bolso e dona Kiko, sinal of milagre, e é sinal of milagre que la papi cuba de dias sosode, e bisabo laga não sigue outro Deus não cuba não a conhecer, e laga não sirve não, bo não mesmo escute palavra não dia profeta e nem sonhador de sonho ei, para soma da Senhor vosso Deus te pone você na prova, para ganhar se você te estima Senhor vosso Deus, com inteiro vosso coração e com inteiro vosso alma. Dat is Deuteronomie 1 Dus tot en 3, met 3. Juist, Ja. correto. Dus, ora milagre com sinal te algo que o diabo te usa, hopi, de final de tempo. Aan het eind van de tijd, wat de Satan zal heel veel gebruiken, dat zijn wonderen en signalen. Oké, dus het is je ding, vista die hende. Hij gaat het in het voorzien van mensen, of laten dat mensen het kunnen zien. Juist. Oké, dus per se, Jesus ook, dat dice nos in Lucas 18, versículo 8. En daarom zegt Jezus in Lucas 18, vers 8. E dat dice boso que lo hace justicia pronto panan, sin embargo, ora que yo die hende bin, lo haya fe riba mundo. Ik zeg u dat hij hun hastelijke recht doen zal. Doch de Zoon des Mensen, als hij komt, zal hij ook geloof vinden op de aarde? Oké, dus e hende ja acaba da cana pa meio de vista. Omdat de persoon, de mensen, die lopen al om dingen te kijken, om te zien. Juist, when no pa meio de fe, mas sino pa vista. Niet meer door geloof, maar door kijken, zien. Juist, oké. Dus inimigo sa esse. En dat weet de vijand. E te traga riba esse. En hij werkt op dat gebied. E saco porque sinti, porque fula, porque sinti code in corpa. E te lagavo sinti. Hij weet dat je wil voelen, je wil iets voelen en wat in je lichaam. En dat wil hij laten
ook voelen. Ok, Lucas 21, Lucas 21, versículo 28. vers 28. Ele diz, mas ora que cosnan aqui começa a tomar lugar, wak arriba e landa vossa cabeça, para sombra vossa redenção está chegando cerca. Als nu deze dingen beginnen te geschieden, zo ziet omhoog en Die heft doen we uw niet. hoofden opwaarts, omdat uw verlossing nabij is. Ok, dus nós não temos que wak above Dus wij moeten niet naar beneden kijken para buscar evidência de Deus, om bewijzen te zoeken van God, pero se nós temos wak arriba. maar wij moeten naar boven kijken. Ok, Hebreus 11, versículo 1 e 2. Hebreeën 11 en de versen 1 en 2. Então, bisa nós assim aqui, a war feita é segurança de coisas que o gente te espera, é convicção de coisas que o gente não te mira, para sombra para meio de essa que a gente não te promete allá a rainha aprovação. Não se mire? Que men? Hebben we gezien? Ok, dus significa que nós me cercamos aqui, Dus dat betekent, hoe moeten we wandelen? não para meio de vista, Niet door middel van zien, pero para meio de fé. maar door geloof. Ok, vamos para a seguinte slide. Laten we naar de volgende slide gaan. We kan cambiar van mij, Giovanna, die bij een laptop, yes. Ja. Naar Seguinte de slide. volgende PowerPoint, ja. Yes. Ja, just click. Ja. Ja. Het visa. The time of trouble, dus het tempo de trouble, wanneer nunca estava tá quase para abrir para nós. Dus in de tijd van verzoekingen. Pero me de que não vou Ja? volgen in Oh, English. jullie kunnen het Engels Ja. lezen, ja. Sorry. Yes, and shall need experience which we do not now possess, and which many are too indolent to obtain. Dus oké, kiko nos tienes ter experiência. Dus wat hebben we nodig? Een ervaring. Que nós não tem a walkie. Dat wij nu op dit moment niet hebben. E que hoop eigenlijk te zien, quando we zijn indolent, dus ja, não te bezig te obtenendo is aqui. Dus bijvoorbeeld op dit moment zijn er velen die deze ervaring niet aan Niet. ervaren zijn. Juist. Ja. Dus het is, it is often the case, dus het is obvio é caso e com grande e de grande antecipação com a realidade, pero essa aqui não é verdade de a crise que nos dilante. It is the most vivid presentation cannot reach the, dus de outra palavra é apresentação de mais clara, não por gara nossa imaginação, ok? Ele diz, é tempo de prova para cada alma começar para na mês diante de Deus. Right? Vamos seguir esse sobre. Que men lo que temos diante, maneira de poneta, é tempo de trouble. Dus wat voor ons staat is de tijd van benauwdheid. Ok? Que te viendo arriba Dios su pueblo. Dus dat op de volk van God aan de neerkomen is. Dus eigenlijk kunnen we met z'n 10 passen door het tempo heen. Dus wat moeten wij hebben om door die tijd te kunnen doorstaan? Vista of fé? Zien of geloof? Ok, como nós está fé? Hoe krijgen we geloof? Door die querer, sí, pero Door, querer Kiko. door geloof, maar geloof in wat? Of tende Kiko, de woord van God. Of Juist. luister naar het woord van God. Dus para mim a fé, me se passa mais tempo com ele. Om door geloof te ontvangen moet ik meer tijd mijn Bijbel, het woord van God bestuderen. Juist, vamos bij de next slide. Dus het is those who are unwilling to deny self, okay? To agonize before God, to pray long and earnestly for His blessing, will not obtain it. Okay, nós miramos, dus is nango not willing pa ninguém na mes. Dus degenen die niet willig zijn om hunzelf te negeren. Pa agonizar delante de Dios, mira diz eta na. Uit in Engels, oké. Yes, to pray oragonan pa reza, fervientemente pa su bendición. Ok, het visa
how few have ever had their soul draw out after God with intensity of desire until every power is on the stretch. Que de outra palavra, nós ainda temos que experienciar isso aqui. Dus met andere woorden, we moeten dit ervaring gaan opdoen. Mas é não é coisa que nós temos anos aqui, anos dentro da cinta da igreja, quer saber que nós temos. Omdat het is niet wat we denken, elke jaar hier komen zitten in de kerk en dan denken we, oh, wij hebben het. Juist, dus dies door in de igreja, nós temos fé. Wij denken, oh, ik kom naar de kerk, ik heb dat geloof al. Waar kwam de bij de mira oraco, malesa dale ding, kon uene de bira, paranoid. Kijk, als iemand een ziekte krijgt, hoe wordt die persoon helemaal paranoia? Juist, maar mire, we die kon, e gente no, a que te promete in de situatie. Dus waarom? Omdat de persoon voor het eerst zit die in dat situatie. Dus algo assim nos expect e pior dingen te moeten wij binnen. Dus zoiets kunnen we ervaren van de ergste dingen die zal in de toekomst komen. Guys, when wave of the spirit which no language can express sweep over the suppliant, how few cling with unyielding faith to the promises of God. Que men, de outra palavra, quão pouco gente reclaima e promessa de Deus. Oké, met andere woorden, hoe weinig mensen claim naar het woord van God. Juist. Oké, laten we bij de next slide. Dus, de outra palavra, mi romano stima, wanneer ze mir op de pantalla, of laten we zien, nós kunnen rato para mim Pedro 4. Met andere woorden, dat we goed zien op de screen. Maar laten we eerst 1 Petrus gaan zoeken. 1 Petrus, 4 dias 2. 1 Petrus 4:12. Então, essa semana não seja surpreendido para motivo de a candela de prova que tem meio de bolso, que está bem de bolso, para bolso guardo provar, como se fuera algo estranho que passa com o bolso. Ok? Mas segundo eu me digo, você está compartilhando o sofrimento de Cristo, sigue regocijar, para também na revelação de sua glória, você pode regocijar com grande alegria. Dus kijk ons nog in geworden surpreendipe. Wat moet ons niet verrassen? E candela di prova kuting me me di boso. Het vuur van beproevingen die in het midden van ons zit. Ja, dus awag in ons papi obico. Dus op dit moment kunnen we van allerlei dingen praten. Pero ora que cos bini mes no se sa quanto ding. Maar wanneer dat ding zelf zal komen, dan zullen we zien hoe laat het is. Juist, awag is fácil para turene da adventistische dia. Op dit moment is het makkelijk om iedereen adventist te zijn. Turene da fácil para bisa ora marca de beste bimi dat me. Veel mensen zeggen, oh, wanneer de merk van de beest komt, ik ga dat niet nemen. Hermano, wij bisabo no hopi adventista bij tu me marca de beste. Zuster Ellie bij zegt, veel adventisten zullen de merk van de beest aannemen. Weet je, comportaten nos te bintu sábado aqui na Kiko. Hoe kan dat nou? Wij komen elke zaterdag naar de kerk. Pero ora que momento llegó de esa. Maar wanneer het moment komt, dan ga je zien. Dan zal je weten. Essa is no para meio de vista. Daarom zeg ik, niet door zien of kijken, Het is para meio de fé. maar door het geloof. The said Jacob's history is also an assurance that God will not cast off those who have been deceived and tempted and betrayed into sin, but who have returned unto him with true repentance. Wak, kospa pas no stur. Luister, dingen kan met ons allemaal No gebeuren. stur po peka. Wij kunnen allemaal zonden. Okay? Pero e costa ku bakay, pero bota llega back sa Dios. Het ding is, je bent gevallen, maar ga je terug naar God? Of wat kera ding e condition. Of blijf je daar in dat conditie? While Satan seeks to destroy this class, God will send his angels to comfort and protect them in the time of peril. The assaults of Satan are fierce and determined. His delusions are terrible, but the Lord's eyes is upon his people, and his ear listen to their cries. So, lá em Poné assim,
Kiko Dios te escucha na je? Wat luistert God naar? Na nang lamento nang lloro nang Naar hun pijn, gehuild. pero di comba sombra nang te rezando mané Jacob aresa dinge tempo di trouble. Maar waarom? Omdat ze baden net als Jacob in de tijd van benauwdheid had gebeden. So e punto ta e relação com Deus que nós meseding. Het punt is het relatie dat wij hebben met God. Daar gaat het om. E nota quindi wat adventiste é assunto da relação com Deus. Het gaat om niet dat jij Adventist bent. Het gaat om de relatie met God. It means that their affliction is great, the flames of furnace seem about to consume them, but the refiner will bring them forth as gold tried in fire. God's love for his children during the period of their service trial is as strong and tender as it in the days of their sunniest prosperity, but it is needful for them to be placed in the furnace of fire. What is needful? Kiko da necessário Wat is er nodig? para nós worden poner ding e candela of e forno di candela. Dat het belangrijk is, het is nodig dat wij in de fornuis van vuur worden gezet. Nós está ready Zijn we er klaar voor? Voor een vurige fornuis? Nossa clapa worden die test. Zijn we klaar om getest te worden? Mas o panos passa vai cielo e test tinko bing. Omdat als wij naar de hemel willen gaan, dat test moeten we doorstaan. Se a waki bota cai pa kiko ta chiki, como dá se vai para ete. Als jij op dit moment valt voor iets klein, hoe ga je voorbereiden om door die grote test door te gaan? Their earnest must be consumed. The image of Christ must be perfectly reflected. Okay. So, die kong e prueba dingo bing. Waarom moet de verzoekingen komen? Pa sombra e imagen de Cristo meste refleja perfectamente de mi cubo. Omdat het beeld van Jezus moet helemaal perfect gereflecteerd worden in jou en in mij. Oké, Revelación 13, back trouwe. We gaan weer naar de Openbaring 13. Nós não termina ainda. We zijn nog niet klaar. Tá woco te vai sinta. Nu gaat het zitten. We zijn nog niet klaar. Nu gaat het beginnen. It was just the introduction. Dit was pas de introductie. So the message begins right now. Ja, zodat het echte boodschap gaat nu beginnen. Oké, versículo 4 trove. Openbaring 13 vers 14. Oké, so Kiko eta hasi bafo e cielo trove. Wat laat hij weer uit het hemel neerdalen? Candela, não verá? Vuur. Ok, pa e bestia eure e por volve viva trove. Feite een goal. Zodat het beest weer kan leven. Dat is de eindgoal, laten we zeggen. Oké, de missie. Oké, de missie, ja. Awo, kijk maar, e bestia mister een poder pelanta. Dus het beest heeft een, hoe zeg je dat, kracht nodig. Juist. Maar kracht, andere woord, power. Hoe noem je dat, power? Kracht. Ja, kracht zelf? Ja, juist. Nee, ik dacht power van de regering. Dat nee, kracht, power. Ja, maar oké, kracht, macht. Juist. Paso het bestia, het primeiro bestia tem que volver viva. Omdat het eerste beest moet weer leven. Oké, dus, laten we eens zien. Dus, hende nan, tinko bij adorar bestia. Dus, laten we zeggen met andere woorden, de mensen moeten het beest gaan aanbidden. Na de woorden enganar me die signalan e milagre nan. Ze worden misleid door de signalen en de wonderen. Na tingo tumaloga de beesta die prome bestia. Moeten gebeuren in het dos bestia. En moet het in het aangezicht van de tweede beest gebeuren. Oké, de presença die bestia que estava tinha rida também de espada com a bolve viva e prome bestia. Ook in de tegenwoordigheid van het beest met het dodelijke wond. Oké, vamos aqui dos grupos aqui nana. Laten we kijken naar die twee groepen. Oké, groep nanda in versículo 17. Eén van die groepen staat in de vers 17 van Openbaring 13, hè? Correcto. E com gente não por compra nem vende com exceção de assunto de marca
em nome de Ebesi of em número de seu nome, 17. Revelação 17. Ja. Dus tem gente que não por compra, nem vende, com exceção, of com exceção de esum que tem marca. Dus hier zegt dat er zijn sommige mensen die niet kunnen verkopen of kopen, behalve de mensen die wel de merkteken hebben van het beest. Ok. Dus die grupo que tem marca Dus er is een groep met een merk van het beest e tem grupo que não vai ter marca. en een andere groep die dat merk zullen niet hebben. Ok, laten we bij de seguinte slide. Volgende slide. Yes, Edwisa, there can be only nós progressando no pavimento, nós logo por tem solamente duas classes de gente. Cada partido, of gente não, lo guarda stempel distintivamente, seja com o sello de Deus, vivo, of a marca de bestia e sua imagem. Que me quanto classe, não te vai ter classe mee? Hoeveel klassen mensen zullen zijn? We zullen geen gemiddelde klasse hebben. Oké, laten we bij de volgende slide. We zullen visa. Naar de volgende slide. As we near the close of time of the demarcation between the children of God and the children of darkness will be more and more decided. They will be more and more at variance. This difference is expressed in the words of Christ, born again, create anew in Christ, dead to the world and alive unto God. There are the walls of separation that divide the heavenly from the earthly and describe the difference between those who belong to the world and those who are chosen out of it, who are elect, precious in the sight of God. So nós estamos aqui na Deus também e marca e kla die distinção. Oké, we zien hier duidelijk dat God zal de merk zetten om een verschil te maken. Claramente. Dus Helemaal. aqui nós não sabe. Wij op dit moment weten wij niet. Quizás amelo a marca de bestia, lo recibie alba e sello de Deus, of vice-versa. Misschien gaat hij de merk van de beest krijgen of Alba de merk van de beest krijgen, we weten niet. Kan Juist. vice versa zijn. Pastor, dat de crisis e karakter te worden revelar. Omdat in een crisis wordt het ware karakter naar voren gebracht. Sa aqui nós pretende obicos. Vandaag kunnen we van alles pretenderen. Juist, pero het tempo chega não se sabe. Next slide. Maar wanneer de tijd komt, dan zullen we zien wie is wie. We said the unfulfilled prediction of the book of Revelation are soon to be fulfilled. Maar mire? And to the visa this prophecy is now to be studied with diligence by the people of God and should be clearly understood. Que men, dat walking nos tingo comprende es un donaki. Dus op dit moment zijn deze dingen die wij nu moeten echt gaan begrijpen. Dus kita pasa com o pueblo of a igreja não com nota estudia profecia. Wat gebeurt met zulke kerken die geest en profetie niet bestuderen? Dat querem aan lo porta klaar. Denk je dat ze zullen kunnen klaar zijn? Com studiar mesmo Josa. Met het bestuderen, God zal weten. Juist. Que men die bankorde ora nos nota niet studiar. Laat staan als wij niet bestuderen. Porque we líder não deve ser não, pero nós me ensinamos mais de amor de Deus, predicar mais amor de Deus, pero nada de profecia. Veel leiders zeggen nee, tegenwoordig moeten we meer over de liefde van God prediken en niet over die weet je, profetieën. Alguém deve ser quando que espanta gente. Sommigen zeggen dit schrikt mensen. Juist, não te schrik na af. Ja, deze prediker schrikt mensen af. Juist, pero Kiko, hermano, Edwisa, now to be studied diligence by the people of God and should be clearly understood. So, nós moeten best duik dingen profetieën. Dus, wat zegt zuster Ellen G. White? We moeten duiken in het geest de profetie. It does not conceal the truth, it clearly forewarns, telling us what will be in the future.
It is the solemn message that have been given in their order in the revelation are to occupy the first place in the minds of God's people. So, awendia. Dus tegenwoordig Ita base te ocupar primeiro lugar de nos mente, não? is dat wat de eerste plaats in onze harten neemt. Nós temos que a maioria não. Maar we zien het bij de meeste mensen niet. Revelação 1:3. Openbaring 1:3. Bendicionata esnanku kiko. Lesa esnanku kiko. Tende e palavra de profecia kiko mas e esnanku paga atenção na coisa que para escrever em G. Pa sombra e tempo tá cerca. So, de outra palavra, Met andere woorden, se profecia não te wordt apresentar, dus als de profetieën worden niet gepresenteerd, wat ik het pueblo wordt preparar? denk je dat het volk zal al klaar zijn? Never. Nooit van je leven. Okay? Next slide. So never nos no lo te vai te preparar. Esse vai a seguinte também. Okay. Sim, te pensei Pedro de visa. Wherefore I will not be diligent to put you always in remembrance of these things, till you know them and be established. Está estabelecer ding e verdade presente. So de outra palavra, Kiko, Deus su pueblo me estabelecer dengue actualmente. Wat moet Gods volk op dit moment Establish. Naomi, establish. Wat betekent establish in Nederland? Stabiliseren. Nee, establish. Stabiliseren. Stabiliseren. Stabiliseren, in de sorry. tegenwoordige waarheid. Sorry, Veronica. Juist, in de tegenwoordige Stabiliseren. Gegrondvest. Ook, ja. Ja, synoniem. Oké. Gegrondvest. Ja. Maar oké. Dus, rooted and grounded. Que men het is een onze ginaio nos meste ding in verdade presente. Dus met andere woorden, we moeten in de tegenwoordigheid waarheid zijn. Oké, next slide. Dus, het is so in the prophecies, the future is to be open before us plainly as it was opened to the disciples by the words of Christ. So, Cristo abre profecia aan de discipelen. Dus Jezus heeft de profetieën openbaar gemaakt voor de En discipelen. nós condenamos e avisamos de espanten. Hij heeft ze niet verborgen en zeggen dat de mensen schrikken. The advance connected with the close of probation. Pergunta: nós te vivendo in será de aprovação? Vraag, wonen we nu in het eind der tijden? Será de aprovação? Of het sluiten van de probation? Probationary time? No. Genadetijd? Genadetijd, ja. Leven we nu op in de sluiten van de genadetijd? Nós te mirem, bem que nós vai mirar. Oké. We zullen het zo meteen zien. Oké, dus, ora het sig explica nos que the work of preparation for the time of trouble are clearly brought to view, but multitudes have no what? Understanding, di Kiko, of this important truth than if they had never been revealed. So, gente no tem noção mes die verdade na aqui como se fuera nunca na waardo revelar. Dus op dit moment mensen hebben geen notie van de waarheden zoals ze doen net alsof ze nooit is openbaar aan de mensen. Yes, and there is a Satan watches to catch away every impression that would make them wise unto salvation, and the time of trouble, here it is, will find them come unprepared. So inimigo no kepa nos te preparar. Dus het vijand wil niet dat we gaan voorbereiden. Te zeggen dat kita tour e verdade na aqui voor die nos. Dus daarom pakt hij al die waarheden van ons af. Het moet een fiesta no lugar, van bailen, van goza, van komen. Dus Maar verdade na mes, no bainan. hij zet, daarom zet hij feesten. We gaan eten, drinken, dansen. Maar de waarheden, nee, we gaan niet daar. Yes, next slide. Dus, het is nos. Next slide. Het is nos. He has chart point out every waymark of the heavenward journey, and he ought not to guess at anything. Weet je? Dus nos no, Mr. Kiko?
guess at anything, nos no mister tira para, e koste pone inang, Dios moet het kost. Dus wij moeten niet zo, net als, gooit het zo, de woord van God staat daar. Oké, next slide. Dus, het is nos, he has a oké, het is but Satan was not idle. Oké, de diabel de droomie. De Satan slaapt. In de droomie, en not idle. He now attempt what he has attempted in every other reformatory movement to deceive, kikomas, destroy, het is the people by palming off upon them a counterfeit in place of the true work. Kimen, a waki, ku e probation de wijzera. Dus nu dat de genadetijd gaat sluiten. Kita binha waki, ku obra in die engaño. Dus wat komt dan? Een werk van misleiding. Pero oké, namak, juist. Pero Namak. Kiko nos me sitia trove? Vista of fe. Wat moeten we hebben? Kijken of geloof? Nos tingo kana pa me die vista of kana pa me die fe. Moeten we lopen door kijken of door middel van geloof? Pregunta. Dat is de Quem vraag. tem verdade? Maioria be, casi tu be. In maioria of in minoria? Een vraag. Wie heeft de waarheid? De meeste of de minderheid? Minderheid. Quem tinha wak? Het visavo, hermano het visavo. The voice, people say the voice of the majority is always the voice of God. But het visa, that is one of Satan's lies. Ja, dat zegt. Dat is verkeerd wat Satan zegt. Het ligt toch aan de situatie? Oké, het ligt aan de situatie. Oké. Pero, we zeggen visa, maioria we. Maioria. In deze tour we. Daarom zei ik meestal, niet altijd, meestal. Het meeste orbo waken simper, meestal te zien dat dat zien. Meestal als je dat ziet, is het, zo is het. Pero trouw we, niet de visa tour we. Maar daarom zegt de broeder, niet altijd. Oké. Dus, het is as there were false Christs in the first centuries of a Christian church, so there arose false prophets in the 16th century. Oké. Dus, laten we ons bij een Revelation, just dos. Laten we even gaan naar Openbaring 12:12. Het is pa emotivo aqui regocijado cielo na in bosco de viva de nang ai di teri lamang pa sombra kenga ba diablo ba bin cerca bosco com suavecito. Hoe is de duivel neergedaald? Con gran furia sabiendo que aqui de solamente un poco tempo más. Ja. Que me chabelito nota si wega. Dus die Satan, die maakt geen grapjes. Nota idle. Nota drumi. Hij slaapt niet. Oké, 1 Pedro 5:8 que avisa nos. 1 Petrus 5:8, wat zegt hij? Sea sorbio e sea alerta, vosso adversario e diavolo de canacom. Rond. Hoe lopen we? Maneira Kiko. Kuta grunha buscando quem é por devorar. So, nota idle. Dus hij slaapt niet. Nota den standby. Hij staat niet bij de standby. Oké, nota kairi was screensaver. Oké, de move die kom. Hij blijft in beweging. Juist, ouwe wak. Dan moeten we ons candela te bafo cielo, de verdad? Hier laat ons zien dat het vuur komt uit de hemel. Ouwe unda Juan asaliku assunto aqui. Van waar heeft Johannes dit gekomen? Una asaliku assunto di candela te bafo cielo. Waarom zegt hij vuur komt uit de hemel? Waar heeft hij dat meegekregen? Kiko te representa candela bafo cielo. Wat betekent vuur uit de hemel komen? Kiko te representa. Wat betekent dat? Wat vertegenwoordigt dat? Espírito Santo, ja? Ja, Heilige Wonderen. Geest. Wonderen. Presença de Deus. Tegenwoordigheid van God. Oké. Banque, 1 Reina 18:38. We gaan eerst naar 1 Koningen. Ja, 1 Koning 18 vers 38. 38, ja. Oké. Sí. 1 Koningen 18
38, zie. 1 King 18:38. Oké. Dus, karabong, Elias estava daar si Kiko. Oração. Wat deed, laten we goed herinneren, wat deed Elia? Elia was aan het bidden. Ok, WAC 38. Ele disse, e ora ei, e candela de Senhor acai. De outra palavra, bafo e cielo. Ok? Dus toen viel het vuur des Heren. Dus met andere woorden, hij kwam uit het hemel, het E aqui, vuur. maturcos, e ofrenda aqui, me palo, e piedra, e stof, e ela seca, e água, com tava tinting e roi. Dus en verteerde dat brandoffer en dat hout en die stenen en dat stof. Ja, lekte dat water op, het welk in de groeven was. Ok, dus, e tava da assim, Kiko. Oração. Dus wat was hij aan het doen? Hij was aan het bidden. En de kong e candela bini como contesta de sua oração. En het vuur kwam als antwoord op zijn gebed. Ok, laten we bij de prome Crônica 21:26. Laten we naar eerst Kronieken 21:26. Ok, que diz nos? Wat zegt Geen 1 Kronieken? Je gaat er als een strijd. Ja. 21:26. 1 Kronieken 21:26. Yes. Ok. Dit is, zeg je dat duidelijk. Dus, Ja, dat is helemaal nós tem duidelijk. não? E ora e David atra altar na Senhora Yanang e a oferecer ofrenda nan quimá e ofrenda de paz e ela invocar Senhor e ela conteste com Deus conteste Hoe heeft God hem beantwoord? com Met? candela, Met vuur. right? Dus het is voor de cielo riba e altar die ofrenda quimá. Dus vanaf de hemel op de altaar, Sim. de brandofferaltaar. Yes, que mendi ekuda. E de hora Moisés que subisse que Deus sabia então. Sim, tem mais, pero nós devemos conhecer o texto. Oké, er is meer. Pero o point é claro. Maar het punt is duidelijk. Candela da bafo cielo. Vuur komt uit de hemel. Como contesta de Als Deus. antwoord van God. Riba nos Op ons, oracionam. op onze gebeden. Juist, ok. Dus, com essa de mente, Met dit in onze gedachten, de com é de nos de revelação de 3 com candela da baiore. waarom zegt dan in openbaring 13:13 dat vuur zal uit de hemel komen? Kiko ainda não está sendo com candela loba. Wat zijn de mensen aan het doen met het vuur? Are they praying? Zijn ze aan het bidden? Will they receive answer? Zien wij antwoorden? Paso candela da baiba. Omdat er zal vuur komen naar beneden. Pero a pergunta está, quem está contestando? Maar het vraag is, wie zal hun antwoorden? That's it. Dat is het. Aceite clave. Versículo back, Revelación 3, versículo 3 y 4. We gaan weer naar openbaring 13, de versen 3 en 4. ¿Ya? ¿Nos tiran? Ok. Zijn we er daar? Y me mira hunde su cabeza como si fuera la guardo herida para morir y su herida fatal la guardo curar. Y en tercera queda asombrar y sigue tras de bestia. Ya, what bem, versículo 4. Y nan a adorar el dragón, para sombra la de una autoridad de bestia y na adorar a bestia, avisando quem da maneira é bestia e quem está capaz para seguir contra ele. So, quem is om te contestar a oração? Wie is degene die antwoord geeft aan de gebeden? Question. Dat is een vraag. Wie geeft antwoord aan de gebeden? Ok, so não é Deus, Dat is niet God. é Satan. Dat is de duivel. So, ele também manda candela voor de cielo. Dus hij is degene die vuur uit het hemel zal laten dalen. Pero obvio ok, Steve, pero probami que Satanás está assim. Maar oké, Steven, laat zien dat Satan zal dat doen. Laat Ok, zien. logo nos vai... Não, vamos com a Revelação 2:9 para mim. We gaan openbaring 12 kijken. So, logo nos confirmar para mim que o dragão primeiramente de Satanás. Laten we eerst
laten zien dat de draak is eigenlijk Satan zelf. Ok, Revelation 2:9. Y el gran dragón ahora tira bo e culebra de antigüedad. ¿Quién de ahora llama diablo y Satanás? Openbaring 12:9. Ja, 12:9. Ok, pues, no se mire. Hebben we Dus, gezien? ¿quién te manda candela? Wie stuurt dan het vuur? ¿Quién te contesta la oración? Wie is degene die de gebeden antwoord geeft? Ok, dus de Satanás mis. Dus dat is de duivel zelf, Satan zelf. Ok, Job, wat is Job 1. We gaan naar versículo Job, Job 1, vers 2. Ok, dus nós lo mira euro aí. Segundo este boekje de Job. En wacht even bij je next slide, is bij welkom Conrado. De volgende slide, jongeman. Ah, ok. Job 1, wat is dat? Sim, Job 1. En de vers Dus 2. 12. Job 1, 12. Yes. Mhm. Ok. Então, visa. Versículo 2. Wow, E, even. Job Oh. 1, 2. Oh, sorry. Job 1, 12. E ora aí, Senhor, visa Satanás, ata tu lo que é tinta dembo poder, solamente não pone bo man riba je. Assim Satanás abai for de presença de Senhor. Dus quem abai? Wie is weggegaan? Satanás. Satan. Right? Ok, então Kiko ela hasi segundo ela vai. En wat heeft hij gedaan terwijl hij wegging? Versículo 16. Vers 16. Mientras que o saque da vida papia ainda atum outro massa chega e avisa ata, ele avisa e candela de Deus a cai foi chelo, que me carnena e su sividonan e acaba com nan e ami só escapa para bem contavo. Que men e gente não tava de costume de mira e candela de Deus ba. Dus dat betekent dat in die tijd mensen waren gewend dat het vuur altijd uit het hemel kwam, neerdalen. Pero essa aqui não tava de candela de Deus. Maar dit was niet het vuur van God. So agora bom, o diabo abai foi presença de Deus pecava com Job. Dus laten we goed herinneren dat Satan wegging van de tegenwoordigheid van God om Job helemaal af te maken. Juist. Ok. Então vai assim niet ainda. Ok. Dus, nós também vamos um rato. Hier op pantalla. We gaan even op de screen wat kijken. Sim, que queda? Você nada vai escutar oração? No, bíblicamente no. Ok, nós vai mirar aqui. Oké. De momento ele demora, pero Sí. papel duro. Dat is Ja. Juist. Ze zegt dat de Satan kan onze gebeden niet verhoren. Volgens de Bijbel. That is possible. You have Sister White praying loud, Loud praying. Yes. praying. So it, because he has been said for a long time that you have to pray with Ja. your mouth closed, so Yeah. he doesn't hear. No, he still gets to know because he can read your face and your organs and Expressions. everything. Yes. Oké. So, and when Sister White was in the quite old, and she was in California in a sanatorium, somebody heard the praying for a long time, Yeah. loud, for the church and for all that. So you can pray out loud, and Satan cannot answer those prayers. Satan answers prayers when you are not praying according to the will of God. Ja. Oké. But That also is the difference. he sees also because That is the he sees you difference. praying, and the last day events says that God's people are in trouble. They have been praying a lot, and Satan does as if now their prayers are being answered, Ja. and he goes on their thoughts and on the things that they have expressed. Of course, that's why you see that he can give you dreams. Yes. So you can put things into your mind that appear as, dreams from God and all that. Yes. You have the tendencies to do that. Yeah, because remember, this is an old fellow. Oké. Ja, weet je, Dus- conhecer este, talvez eu tenho
6 mil pico aan rivetere che conoscendo nos cavo. Dus Satan is al 6000 jaar op deze aarde, dus hij kent iedereen. Quando hai nos ding? Avete Hoe oud zijn wij? Avete 42 mi ding. Broeder is 42. Ik ben ouder. Ja. There is nothing compared with him. Maar dit is niet te vergelijken met Satan. Years of experience. Hij heeft jaren van ervaringen. Knowing every character. Hij kent elke karakter, Every expression. elke expressie. Okay, so it's a busy, right? Dus hij is druk bezig. Okay, next slide. Vamos bij, we zullen meteen passen de snang aqui, van de pokana jega. Oké, Kan je we een gaan beetje? door deze See, screen, next. zodat wij aan het eind komen. Yes, go next. Okay, so ora nós mira aí screen. Wanneer zien we op de screen? Nós mira aqui na lang euro e dus e de presença de bestia aqui. In de tegenwoordigheid van het beest Okay, e milagre nan de worden zie. worden de wonderen gedaan. Então a bom, nós teremos na revisão de 3. En we hebben gelezen in Openbaring 13:13. Que tá se candela ba voor die cielo, den beesten die hende. Dus hij laat dat het vuur uit het hemel neerdaalt in het aangezicht van de mensen. Okay, dus corda ku e golta pa duna roseia back na e bestia pe papia. Dus Nee, herinner papado. goed, het doel is om weer de macht, of hoe zeg je dat? Sim, yeah, so we can speak. Het macht teruggeven aan de pausdom, zodat ze weer kan spreken. Juist. Okay. Dus kiko ta e marca de autoridade die e prome bestia. Wat is de merkteken van autoriteit van de eerste beest? Ja domingo. De zondag. Okay, next. Volgende. Okay, sige bye no, ja. Ja, nou, zo wat. Ja, sige bye. Doorgaan. Okay. Sige bye no. Okay, ja, just play isso aí, vamos. Abisa, Ai. nós vamos buy back na lo qual o Papa Francisco Bigune, esta é Sunday law, caminda e mama ko tata tá um libel Okay, next. densimang na outra bin Ja, sige bye. Okay, lagi na. Dus, ito bisera e door die astúcia e lo psíquico, engano, prosperar, boude sua influência. Dus, esse sistema aqui da traco engano. Next Dus slide. in Daniel 8:25 kunnen we lezen wat is de manier dat de Satan gebruikt om te werken. En deze systeem werkt met leugens. Juist. Anto, com esta papia, depois, Hoe spreekt hij dan? maneira You dragão. have no Als een idea. draak. The dragon you have awakened. Ok, vamos play a video trove. Laten we nog even een video laten... Play again, just primeiro dia trove. Primeiro video. Ja, vai back. Nou, vai Dylan. Nou, vai back. Ja, juist. Play it, klik dingen video. Juist. Ok, escucha. No, vai back here, vai back. Não tem que mais, yeah, vou lhe poner outro. Yeah. You have no idea. The dragon you have awakened. Ok. So nós temos mirele, Revelação 3:1. Wat Esta zie je? papia maneira dragão. We zien in Openbaring 13:11 dat hij spreekt als een draak. Ok, dus é o qual que nós temos aqui em vídeo aqui. Dus deze video dat wij nu aan het kijken zijn, Então mostra nós eigenlijk die é o qual que passa na inteiro de Charlie Kirk. laten ons zien wat is gebeurd bij de begrafenis van Charles Kirk. Quando visa nós que nós bini na turning point. Dat ze zijn naar een eindpunt gekomen. Eindpunt niet. Keerpunt. Juist. Sorry, dankjewel. En dan kiko keerpunt aqui tá. En wat is deze keerpunt dan? Wat betekent dat? Awakening, revival.
Dus een opwekking eigenlijk. Dus we zijn no lubida, Revelation 3:3, e candela qua bafo di cielo. Dus laten we niet vergeten, Openbaring 13:13. Het vuur Oké. dat uit het hemel neerdaalde. Kiko te ecos primaria conostasi de un revivamento. Wat is de primaire dingen die wij doen in een opwekking? Oração. Bidden, gebed. Dus, e candela kuta bij bae, Dus het vuur dat het zal neerdalen, ta contesta na ribe oração kuta worden si. zijn antwoorden op de gebeden die worden gedaan. Dus nós estamos mirando acaba onde nós está. Next slide. Kunnen jullie volgen waar wij nu op dit moment zijn? Dus wat we mirem, fire from heaven on the altar to command het un contesta di oração. Dus er is een antwoord van gebeden. Next slide. Dus het moet nós seguir vai. Dus nós estamos mirando nós elenga di candela, Ja. fire. Dus we zien hier Oké. hoe noem je dat? Vuur. Tongen. Ja, Tongen, vuur, dan tongen, komt vuur, het oké. vuur. So, Kiko inimigo está seta imitar lo que está de Dios. Dus wat doet de vijand? Hij nadoet wat is van God. Dios te manda lenga di candela e también así. Dus God stuurt vuur van tongen, hij doet het ook. Oké. Dus, sige bij nu maar next slide. Dus nós te mira aqui nanang eta imitar e coisa de Dios. Vamos ser bom, percebe meester kan op meio de fé. Dus we zien hier dat de vijand imiteert, namaakt alles van God is. Daarom moeten we lopen in geloof. Next slide. So bij een rapido, horen erbij. We gaan even snel, tijd gaat er snel voorbij. Dus nang a celebrar eure inteiro aqui, chamando Charlie Kirk e martier dingen tempo aqui. Dus toen ze deze begrafenis van Charlie Kirk hebben gehouden, hebben ze gezegd dat hij de martelaar van deze tijd is. Next. Ten ons wij Mirele. Volgende. Ja. We needed not just a political realignment, but also a spiritual reawakening. We did. And we have to bring back religion to America, because without borders, law and order, and religion, you really don't have a country anymore. We want religion brought back to America. We want to bring God back into our beautiful USA like never before. We want God back. Okay, so nós mira como se com fuerte nantari besundo aqui. Dus hebben we gezien hoe sterk zijn op deze punt. Nós estamos dudando que nós vivamos dentro será de aprovação. En zijn we aan het twijfelen dat wij aan het eind van de genadetijd leven? Laat me poder zeggen, se we 10 coisas awe. Laat me deze vraag stellen. Als wij vandaag moeten kiezen Na está parte de uma igreja. om bij horen van een kerk. Qualquer igreja of diz gewoon diz para participar. Dat je hoort bij een kerk alleen om te participeren of meedoen. Of we prefereren een caminho por preparar o mês para chelo, o tempo de causa. Of wil je bij een kerk horen waar je wordt voorbereiden om naar de hemel te gaan? Essa pergunta que nós metemos com next. Dat is een vraag die wij moeten zelf aan onszelf The most stellen. unbelievable thing I think I've ever seen. And I don't... Whatever happens next in America, I hope it's in this direction, because God is here and you can feel it. After Charlie's assassination, we didn't see violence. We didn't see rioting. We didn't see revolution. Instead, we saw what my husband always prayed he would see in this country. We saw revival. Who can feel that revival happening right now? The evil murderer who took Charlie from us expected us to have a funeral today, and instead, my friends, we have had a revival in celebration of Charlie Kirk and of his Lord Jesus Christ.
what man intends for evil, God intends for good. Evil thought that there would be a funeral today. God has created a revival right here in this house right now. Ok. Dus nós estamos mirando false revival aqui. Dus we zien deze valse opwekking. Nós estamos duro que vai. Zijn we nog steeds aan het twijfelen? Nós estamos bang de fim cerrado de aprovação. Dat wij nog steeds in het eind van genadetijd aan het leven zijn. Oké. Laat me poner assim aqui. Laten we bij next slide. Laten we naar de volgende slide gaan. 100. Play it on, please. The most Here staan we bij back. At this, 100,000 Americans come to find that in the final moment, that Western civilization was saved through Charlie's sacrifice in the only way possible. By returning the people to Almighty God. For greater love hath no man than this, than he who laid down his life for his friends. Are you ready to continue the mission? Are you ready to fight back? And are you ready to put on the full armor of God and face the evil in high places and the spiritual warfare before us? Then put on the full armor of God. Do it now. Now is the time. This is the place. This is the turning point for Charlie. Okay. So, nós estamos mirando aqui na Romanos Tima. Dus mijn geliefde broers en zusters zien wij op dit moment. We skippen algum kono para nos focar no final. We gaan een paar dingen skippen zodat wij wat sneller kan eindigen. We queremos nossa catch a point onde nós está atualmente de profecia. Dus ik denk dat ieder van ons weten we nu op dit moment waar wij staan op dit moment. Ding revivamento na aqui. En zulke opwekkingen. Candela de Baikai, officieel. Vuur zal van neerdalen van de hemel. Como contesta na nang oração. Als antwoord op hun gebeden. Milagre dan de suceder. Wonderen zullen gebeuren. Você ready? Ben je klaar? We zullen dan diablo verdade básicos. Omdat de Satan gaat dit echt inderdaad doen. En door die vista die ende. En in het bijzien van de mensen. Bobo wij ninga con nota verdade. Ga je zeggen dat dat niet waar is? Het is suceder. Dat gaat gebeuren. Ze punten dat je van mij die vista of van mij die fe. Het punt is door middel van zien of door middel door het geloof. Oké. Minota vai seguir que slide, né? Minota vai bisele. Foi cabeça já nós. Oké, we gaan niet verder met screens. Broeder gaat proberen uit het hoofd te zeggen. Juist. Ja, zie je minta toen op het thema. Dan nemen we ze niet zoveel tijd in beslag. First King. 1 Koningen. Ja. First King, lijn wat 18. Oké. 1 Koning. Sim. 44. Lá nos bairros, primeiro nos bairros, van 17. Primeiro em 17. 1 Koningen 17. Sim, o next time, me também com mais detalhes. Andere keer zal broeder meer details pakken. De keren dat basta suficiente para. Het is wel genoeg voor vandaag. Oké. So, primeiro em 17, versículo 1. Vers 1 Koningen 17 vers 1. Agora Elias e Tisbita kende estava da dia hende na kutava da viva temporalmente na Galat. Abisa cap maneira Senhor Deus de Israel da viva delante de kende mita para seguramente lo notin serena ni aguacero e aina aqui se nota para meio de mi palavra. Oké. So Kiko notava dat ding? Wat was er niet? Serena, niet aguacero, no dus dew. Er was geen dauw of regen. Juist. Die kon. Waarom? Die kon nog dat ding serena, niet aguacero. Waarom was er geen dauw of regen?
Door die? Ja, apostasie. Door de apostasie. Ja, door wat? Omdat God het had gezegd, het was een oordeel van hen. Oké, so Elias aresa. Dus Elias had gebeden. Pero pa kila resa. Maar voor wat had hij gebeden? Pa stop e aguacero. Om de regen te stoppen. Di kom. Waarom? Pa so andava da alaba e Dios di fertilidad, e Dios di aguacero. Omdat ze afgoderij waren aan aanbidden. Yes, Dus Dios bisa. de goden van water en regen, Ja. al die dingen. Anterior Elias di oké, si na not stop, mi deve pidi Dios pa pare awa. Dus Elias zei, oké, als we gaan niet stoppen, dan ga ik God vragen om de water te stoppen of de regen te stoppen. Anterior nos bewa kwate Dios verdadero. En nu gaan we zien welke is de echte God, de ware God. Oké, dus Dios sera e cielo, awa no kai. Dus God heeft de hemel helemaal gesloten, dus geen regen is meer naar beneden gekomen. Oké, so awo Elias estaba de reza pe pueblo. Dus Elias was aan het bidden voor het volk. Panambor bira voor die apostasia. Zodat ze van de apostasie zouden weggaan. Stoppen met die Patrese apostasie. back reforma e revivamento verdadeiro em pueblo. Dus, zodat er een reform en een opwekking terug zou komen in het volk. Versículo 30. Vers 30. E ora Elias Vicentere pueblo hala cerca de mim. 1 Reinen 18:30. 1 Koningen 18:30. E ora Elias Vicentere e pueblo hala cerca de mim. Assim entere pueblo hala cerca de je. E la direita e altar com a guardo baixar abou. Ja. Oké. So e altar a guardo. Wat was er gebeurd met de altaar? Die was weggehaald, verbroken. Die kom. Waarom? Waarom? Er waren geen ware aanbidders meer, zou je zeggen. Ja. Er waren geen ware aanbidders, volgens de zuster. Dus not het in mensagem, Er was geen boodschap. not het in spiritu. Er was ook geen Heilige Geest. Die komen sombra Acab a único Jezebel. Waarom? Omdat Agab ging samen met Jezebel. We nos niet meer aan de mesongos? Zien we dat niet de dag van vandaag? Oké. Aqui na nos te ser. Hier gaan we sluiten. Catch this. 1 Reinen 18. We gaan 1 Koningen 18, 44. 44. Oké. Nos te kora con onze kumisa. Herinneren jullie hoe zijn we begonnen? Con ons 1 Reinen 18, 44. 1 Koningen 18, 44. Nos te kora con onze kumisa. Weten jullie hoe zijn we begonnen? Para meio de Kiko nos tem cana trove. Hoe moeten we lopen? Door middel van wat moeten we lopen? Geloof. Geloof. Niet by sight. Verdad? Oké. So awo Elias sufeta também mestrawaru die test. Het geloof van Elias moest ook die beproefd worden? Ik geloof die Jacob. Ik geloof mestrawaru die test. Moest die Jacobs geloof ook getest worden? Ik geloof die Jezus. Mestrawaru die test. Jezus geloof moest het ook beproefd worden, getest? So Elias, is dat die een verdad? Elias had de waarheid. Is dat die een mensaje correcto? Had hij de goede boodschap? Is dat een predicador die verdad presente in zijn tempo? Was hij een predikant van de tegenwoordige waarheid in zijn tijd? Pero toch zoveel mestrawaru die test. Maar toch zijn geloof moest beproefd worden. Que men die nota passou met de ding in right place. Het is niet omdat jij op de goede plek bent. Com een mensaje correcto. Met de goede boodschap. Bota klaar. Ben je klaar? Je bota passen gewoon de komen en na doen passen. Je gaat door die dingen door net alsof er niks is gebeurd. Dus is not suficiente con ons aqui awe. Dus daarom is het niet genoeg dat wij vandaag hier zijn. Je zegt dat uncos. Dat is één ding. Pero nos fe meeste bij waru proba. Maar onze geloof moet beproefd worden. Het bisa. Hij Y zegt- es soso de offline wak. Zie. 1 Koningen 41. 1 Koningen 18:41. Agora Elias avisa cá, vai come e bebe passou uma 10 sonido de água ser pisar. Ok, pergunta.
Awa zero como se caiga. Begon het regen neer te dalen? Dat is een vraag. Oké, want u rato. Ik die het atender. No, ainda não. Ainda não. Nee, nog niet. La papia. Nog Para mij niet. die kiko. Fé. Para mij die fe. Hoe heeft Elia gesproken? Door middel van geloof. Assina a cap corém dos a bai pa comi bebe, ma Elias a subi bai na cabeça de Cero Carmelo. Ela sac a bou tena suela e a pone su cara mei di surudia nan. Dat was vers 42 van 1 Koningen 18. Ja. Que me a woord bij a oração. Nu gaat hij bidden, Ela Elia. bisa awa sero bij kaisi. Hij heeft wel gezegd, het zal wel regenen. Ela bisa su servidor subi bai a wor wak den direção de la man. Assim la subi bai e a bisa no ti nada. E a soso de que sete bia ela bisa mira nubia. Sorry, soso de que e di sete bia ela bisa mira nubia mes chiquico man di gente ta sali for de la man. 43 was dat. Juist. Que men die quanto bia Elias er is? Hoeveel keren heeft Elia gebeden? 7 keer. Hoeveel Ik keren? probeer algo passa. De eerste keer is iets gebeurd. Ela manda esse video bij wak, no nada. Hij heeft de jongen laten gaan om te kijken. Hij zei, er is niks. E die dois bij met een gos. De tweede keer is hetzelfde. E die três, die quatro, die cinco, die seis. De derde, vierde, vijfde, zesde keer ook. Pas na e die CTV. Pas bij de zevende is het wat gaan gebeuren. Elias o fêmea trabalho provar. Elias geloof moest beproefd worden. Nós fé também tem trabalho provar. Onze geloof moet ook beproefd worden. E não é suficiente estar em lugar correto. Het is niet genoeg om bij de goede plaats te zijn, bij de correcte plaats. Com o mensagem correto. Met de correcte boodschap. Você tem fé correto também. Je moet wel de correcte geloof hebben. Para o passo door de candela. Om door de vuur te kunnen doorheen lopen. E assim na sociedade de rato ora cielo vira preto de nubia e tava tem awa serpisa e a cap a subir sugaroshi e a bai Israel. 44. Juist. Agora, nossa compreender mensagem ao meu irmão estima. Mijn geliefde broer en zuster, hebben we het boodschappen vandaag goed begrepen? Nossa compreender kiko nos timeste. Hebben jullie begrepen of hebben we begrepen wat wij nodig hebben? E pergunta também vida de oração com takune. Het vraag is, hoe is mijn gebedsleven? Hoe gaat het met mijn gebedsleven? E kogi bono posinha de rato e ora. Dit kan je niet in een paar uurtjes leren. E me se dabo lifestyle. Dan moet je lifestyle zijn. Ja, een Oração gewoonte. meester bira nos lifestyle awok. Gebed moet onze gewoonte worden. Op dit moment. Senão, we não te vai make. Het moet deel van ons worden, anders ga je het niet maken. Isso não te vai ale. Ja, isso we não fake. Ja. É meeste te parte divo. Het moet deel van je leven zijn. Let's close. Santiago 5:17. Jacobus 5:17. We sluiten bij deze. Oké, de visa. Santiago 5:17. Jacobus 5:17. Ok. Elias estava em homem com natureza mais cosco de nós e ele faz oração com fervientemente para água não chove e água não chove ribatera para 3 anos e 6 lunas e o acabou 18 e ela volve a fazer oração e cielo aduna água zero último llovida, água zero Espírito Santo e terra a produzir sua fruta e cosecha final. 1 Santiago 5:17 e 18. Dat was Jacobus 5:17 en 18. O Deus ajuda nós, meu irmão estimado. Mogen God ons helpen, onze geliefde broers en zusters. Que nós porta ainda com a reza, em verdade, comigo também. Me mesmo, me wak, me devisa, me interessando pouco. Dat wij mensen zijn van gebeden. Soms kijken wij dat wij weinig bidden. Yes. Muito pouco, então nós não Te devemos weinig. make. En we gaan het niet maken.
Yes, assim da Dios ayuda nos ave. Mogen God ons allemaal helpen. Que nos hubiera hambre mover de oração. Dat wij mannen en vrouwen worden van gebed. E eu aqui nos não podemos fake alguém mais. Dit kunnen we niet voorliegen meer. Het moet real. Het moet real hoor. Het moet een realiteit worden in ons. Nou, serieus. Laten we in gebed gaan. Terra de amor, ave me hinta, Senhor, merdia, e acaba merdia. Senhor, nós te pedimos por ajuda-nos em o tempo aqui. Assim está conosco, porta gente nang de oração, nos pobira gente na maneira Elias estava haciendo oração fervientemente. Não um beso cansa, não dois besos perde paciência, sino ela resta sete que danificar completo, plenitude, totalidade. Sua vida de oração estava total e vai contestar sua oração. Junto com sua consagração, sua vida dedicada, entregar a Nabo, adorando a você e candela abá como contesta de sua oração e água abaixa como contesta de sua oração e água e candela. Senhor Deus, ajuda-nos, Tata, para somos verdade, nós está lax de nossa vida de oração, nós está pouco, Tata, e nós temos pouca força para passar de tempo aqui. Mas vamos nos ver onde nós está, é urgência para você nos ponte as pilas, para assim nos busca em verdade, abo, com oração ferviente. Perdonar-nos pecados, Senhor, que nos vida não te machamos já, mas ajuda-nos para você e por vir melhor, para passar com em tempo de crise aqui. Então, nossa oração a Deus, em nome de Cristo Jesus. Amém. Amém. Amen. Yes. We would like to sing a song. 462. Just remember that after the meal, we will have a church meeting. There are decisions that the church members need to have a voice and a say, and we would like you all to decide. So let's sing together number 462. Angels descending, rain from above.
mi canción. Alaba a Jesús, tu Rabai. Da mi historia, da mi canción. Alaba a Heb je wel voor het vertalen? Ja, ik heb het al lang weer gedaan. Maar bedankt voor soms kan je woorden niet vinden. Maar dat heeft No, I didn't watch because it was Yeah, at yeah. 5 hours. But you know the guy was Sabbath keeper? Maar die wordt niet als ze vertaald, want dan ben ik toch een beetje verloren met dat pakje en weg. Oh ja, But they was imploring me Sunday. Right now, they Het is in ieder Vamos geval. comer para mim. Sim, também tem muito legal. Het is goed dat je het even vraagt. Ja, dan kan beter leren van elkaar. Wel, het is, we hebben het wel. Als je On the screen, denkt dat je toegang tot het because at least it starts from the top. That's very important. And then we just whatever feature PowerPoint. Pastor has to include it. You have one? Yeah. So yeah, the thing is that the lesson is, how to say that, yeah, you have to dig deeper yourself. So it's like the normal also, you have to study it, but if you can go more deeper, that's always the best. Yeah. Yesterday we were going into the history of education. All of you have taught us. And there are a few things that members don't know. Second of this message, calling for democratic is the only way Protestant churches. But they thought it was fake. Things like that. Ah, yeah. But it is not fake. And the quote, the verses cannot be fake. And the second is message. Yeah. Because they did not understand everything. They thought that Revelation 14 also meant the pigs, children from spiritual doctrine. It's not a specific doctrine of churches. And then showing them that the two charts are of God and the other charts. So these charts, the interpretation of each prophecy are not to be changed. Out of that, and they are divine appointment. And so if you have to study something, then it has to be always within the frame of these charts. You have the prophecy. So you have some double applications here and there, but not double applications. Yeah. Like the prophecy of
Yes, I didn't follow these things. It's in a Christian. Yeah, but I did not follow the trumpets. You see, because I understand that there was one of the reasons that Gore did not work with him anymore. He said that this interpretation of the 7 trumpets. Yeah. Kita sapi, kita lihat. Deze ook weghalen. Bang. Hou je mond. Guarda, mi dispare così, mi te chiede cosa gravando.